Dames en heren, welkom van harte Friedhof, Windringen Friedhof. Hey, op de Vastenavond zondag voor de live registratie van de Boltensturm van Maastricht. Ja, dames en heren, aan we houden punt. We zitten er gezellig onder de parasol in. En dadelijk gewoon weer. Maar, Lisa, we hebben een e-kite. We hebben goed namelijk een antivirusremmer. Lekker eenskeer. Hyper de piepers bij als je. Gezondheid. Hoppa. Maar we zitten niet alleen, nee. We gaan even over naar onze razende reporter in Maastricht. Die al locatie, overal, de ganse Boltensturm gaat volgen. Ja, hier zien we weer vanaf de Friedhof. Het zonnetje schijnt nog steeds zoals je ziet. Ik ga alleen even kijken, volgens mij komt nog niks. Nee, er is nog geen te zien, dus terug naar u. Nou, dat ga nog wel even door nu, ja. Want de Boltensturm. Kijk door Maastricht weer, hè? Leuk die antivirusremmers, dat weer echt fantastisch. Jongens, gewoon even loeren langs de weg wie het gaat. Remco, beste aanwezig, jong. Vertel eens even, wie werken, jong? Dank je, mannen. Ja, ik kom er zus twee van de organisatie tegen. Hier, lopen de butteke, zit je er klaar voor? Jawel, het gaat goed. Het komt goed vandaag, jawel. Het gaat goed. Ja, tot nu toe gaat het prima. Ik hoop dat het zo blijft gaan. Nou, zo ziet het hartstikke spannend, hè. Ik zie nog niks, maar even terug naar u. Dames en heren, gezeten daar gemerkt al. Het begint gaat drukker te worden. Niet alleen veel worden drukker, maar de stad, alles. Loop vol. Ja, en nu heb ik zus gehuurd. We gaan even terug naar Tim, want volgens mij heeft hij iemand aan de lijn. En langzaamaan begint het gaat te druppelen met lui, er begint het schoen in te komen. En ja, ik zie nu een vrouw aankomen. Ik kan eens even kijken of ik haar kan vragen. Moment. Mevrouw. Ja. Zou ik het maar gaan vragen? Zeker mag je me gaan vragen. Voor wat komt je even kijken op de Friedhof? Nou, ik kom kijken of hij gaat te beleven is met carnaval. En wat vindt je ervan nu? Helemaal niks. Dat is niet dom. Ik ga nog toe zijn en drinken. Lekker. Hoi. Oh, mevrouw, wacht. Oh ja, die is weg. Ja, terug naar u hier. Oké, dank je. Dan gaan we nu eens even kijken wat de luisteraar al gaat te vertellen. Er stond zoveel lui langs de weg, langs de optocht, maar hij is wel een hele kleine. Ja. Wie oud is het? 7 maanden. 7 maanden. Is dit een kwestie van met de paplepel ingieten? Precies, ja. Vindt ze het leuk of heeft ze er last van? Ze heeft er nu genoeg van. Is er al genoeg van? Ja. Oh, vind je het niet meer leuk, lieverd? Nee, dit is een gevalletje van iets minder leuk, hè? Wat vind je niet leuk? De muziek? Of wil je gewoon lekker gaan springen? Nee, dat wordt hem niet. Wat een gezelligheid, deze. Wat ze seks? Ik huur al gaan aankomen. Ja jongens, daar kun je geen aanzetten. De sturm komt los. Even kijken bij de heren van de organisatie. Zo is het al gaat. Heren, ik huur gaat goedkoop, volgens mij komt de sturm eraan. Jawel, het gaat beginnen, het komt eraan nu. Ja, het gaat perfect en zonder lopen, wat wil ze? Mannen, de sturm gaat echt los. Even terug naar u. Oh ja, daar komt het. Zeg dat, en op die, en let eens op, zonder lopen erin. Beste kiekers, ik vond het gezellig. Ik weet niet wie ik hier gevoeld, maar volgend jaar zien we er weer. Shut it. I'm fan. Shut it. De lul maar goed, want aan nog soepen ze de ganse kant